Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Dan gaan we naar een interview met Monique Hogewerf. Zij is van DUO. Die zijn verantwoordelijk voor het geven van studiefinanciering aan studenten in Nederland. Dus ook de Caribische studenten die daar naartoe gaan. 2 keer per jaar komt DUO hier naar de eilanden. En nu zijn ze er weer. Wat betekent dat mensen die vragen hebben makkelijk langs kunnen gaan naar het tijdelijke kantoor van DUO. En ze waren ook aanwezig bij de studie- en beroepenmarkt. Monique Hogewerf legt uit. Monique Hogewerf van DUO. Jullie zijn weer op Curaçao. Dat is altijd goed nieuws. Jullie waren ook aanwezig bij de Studie- en Career Fair. Hoe is dat gegaan? Ja, dat is heel goed verlopen. We hebben dat voor het eerst samen met hogescholen gedaan. Die hebben zich verenigd en komen ook naar Curaçao op die beurs. En we hebben samen voorlichting gegeven met 2 studenten die afkomstig zijn van Curaçao en nu in Nederland studeren. Die dan echt antwoord kunnen geven op vragen van studenten. Precies, hoe is het leven in Nederland? Ja, want vanuit DUO is dan het verhaal over de studiefinanciering verteld. En tussendoor hebben die studenten hun eigen ervaringen verteld en tips gegeven aan de aankomende studenten die in Nederland willen gaan studeren. Maar ook aan de ouders. Was er veel belangstelling voor? Ja, ik denk dat we in totaal zo 350 mensen dat die aanwezig waren bij de voorlichting. Mooi. Dus dat is echt heel mooi. En daarnaast natuurlijk ook veel mensen die langsgekomen zijn bij de stand die wij op de beurs hadden. Goed zo. DUO komt elk voorjaar en najaar naar de eilanden om vragen direct te beantwoorden. Dat is een mooie service, dat mensen vinden het soms moeilijk om via internet vragen te stellen. Ja. Jullie zijn er nu weer. Deze afgelopen dagen was het dan bij de Studie- en Career Fair. Maar de hele week kunnen mensen nog langskomen als ze vragen hebben. Ja, dat klopt. We hebben weer een tijdelijk servicekantoor. Dat is gevestigd aan de Schaloweg 81A deze keer. En de openingstijden daarvoor staan op onze website bezoekantillen.nl. duo.nl/bezoekantillen. Daar staan de openingstijden. We zijn op dinsdag en donderdagavond ook 's avonds open, zodat ook mensen 's avonds nog bij ons langs kunnen komen. Mensen kunnen voor alle informatie, maar deze keer kom je ook met een boodschap dat het voor mensen die DUO al hebben, dus de studie al achter de rug hebben, dat het misschien verstandig is in sommige gevallen om een nieuwe berekening van de studieschuld te laten doen. Ja, dat klopt. Leg eens uit. Ja, mensen die in Nederland gestudeerd hebben en studieschuld moeten terugbetalen, maar nu weer op Curaçao wonen, die kunnen ook aan ons hun inkomen doorgeven. En op basis daarvan kunnen we dan berekenen hoeveel ze per maand daadwerkelijk zouden kunnen terugbetalen. En dan zijn ze natuurlijk bang dat ze meer moeten gaan betalen. Ja, dat is nooit het geval. Wij berekenen wat ze kunnen uitbetalen en dat kan nooit hoger worden dan op basis van de studieschuld al is vastgesteld. Alleen wordt daar veel te weinig gebruik van gemaakt. We hebben nu ongeveer 20%, iets meer dan 20% van de oud-studenten die moeten terugbetalen, maken gebruik van die mogelijkheid. En dan zie je dat meer dan de helft daarvan, die dat dus wel gedaan heeft, het inkomen heeft doorgegeven, meer dan de helft daarvan hoeft gewoon niets terug te betalen, omdat het inkomen daarvoor te laag is volgens onze berekening. Dus het is een hele interessante mogelijkheid om dat wel te doen. Alleen mensen moeten dan wel zelfs hun inkomen doorgeven aan DUO.